Had ik niet verwacht. Meestal check ik wel altijd wat er nieuw uitkomt. Ik vind wel dat de meeste muziek steeds meer op elkaar gaat lijken. Ik vind het wel tof als er nu weer een ander soort muziekstijl doorkomt dit jaar. Cold, Maroon 5. Baby, tell me, how did you get so cold enough to chill my bones? Saai. Het hobbelt maar een beetje verder. Dit nummer gaat dus over een verbroken relatie. Mijn liefdesstatus op dit moment is niet heel goed. Ik heb nog nooit echt een vriendje gehad. Single for life. Natuurlijk zijn er genoeg hele mooie mannen in Nederland. Ja, ik was altijd super fan van Jet Rebel. Die vond ik gewoon heel magisch, iets apart wezen. Gewoon echt gruwelijk. Chained to the Rhythm. Katy Perry en Skip Marley. Deze zou ik wel in mijn afspeellijst zetten, denk ik. Ik vind normaal Katy Perry vind ik niks aan. Te standaard poppy of zo soms. Ja, mensen gaan je ook haat als je dit zegt. Als ik vrolijk ben, dan luister ik vaak naar... Als ik verdrietig ben, dan luister ik Marco Borsato-achtige nummers. Ed Sheeran, waarvan je soms echt het gevoel hebt dat de tekst gewoon voor jou geschreven is. Het leven danst Tsirtaki. Het is toch dat Griekse dansje? Ik ga het even uitbeelden, wacht. Eén keer links, dan naar rechts en naar voren. Terug. Oh, dit luister ik zo niet. Jeetje. Ja, ik... Nee, dit is totaal niet wat ik zelf zou opzetten. Als ik uitga in Amsterdam, dan eindig ik meestal in de kleine en in de bubbels. Daar wordt ook dit soort muziek wel gedraaid. Ik ben totaal niet van een one-night stand. Ik zoen eigenlijk nauwelijks in clubs of zo. Maar ik neem nooit iemand mee naar huis. Zo. Kijk, Pleunie. What hurts the most was being so close. Ik hou heel erg van dit soort muziek. Van een beetje de power ballads. En haar stem, ja, ze is niet voor niets de Voice of Holland 2017. Ik weet niet of ik Pleun echt als concurrent moet zien. Veel optredens die ik heb gedaan dit jaar nodigen mensen je gewoon uit omdat je de winnaar bent van The Voice. Dus ik denk wel dat zij nu, weet je wel, die plekjes gaat zij nu wel van mij overnemen. Waar ik toen eerst stond, daar gaat zij nu staan. En ik voel me een soort van, The Voice mama voor haar of zo. Till You're Loved van Mr. Props. Zie je hetzelfde deuntje? Ik vind zijn stem heel erg mooi, maar dit nummer vind ik een beetje saai. Mijn doel is om ooit Ziggo Dome in 5 minuten uit te verkopen. Over 5 jaar sta ik hopelijk op alle internationale festivals in de headliner naast Beyoncé en Justin Bieber. Het lijkt me gewoon wel leuk om een keer nummer te maken over iets super randoms. En een tomato en paprika. Oh, paprika zeg ik ook niet Engels. The Chainsmokers. The Hitscorders. En Coldplay. Oh, samenwerking. Nice. Het was een heel serieus nummer over, weet ik veel, fairy tales en Batman en zo. En ineens zit hij... De drop is chill, maar niet really mijn soort van muziek.